niet lekker van de rest. Kan uw oproep niet beantwoorden op dit moment. Laat een bericht achter na de toon. Ja, hoi, Mem. Mem had mijn sleutel. Ik ben ook thuis. Maar ik kan er dus net inkomen. Ja, hoi, Eduard. Ja, dat best u wel. Ik ben thuis. Oh, best u thuis? Ja, ik ben al thuis. Ik dacht toch als jou cijfer thuis wezen zocht. Wel eens geen kraai. Nee, ik zie je boeten. Nou, dan kom ik er nog horen Ik denk dat ik er nog 4 uur ben, dan kan ik het eten beginnen. Hé? Ja. Zit erin. Zit erin. Eten? Hoe ziet het maar niet meer toch? Oh ja. Dit is prettig op gelicht lijden aan het Ja, werk. dan ga je ook net nog een mes Ja, weet je wel. Wat dan? Met dan? Nou, hier ga je met zo'n messen zetten, Jeremy. Ja, maar dat niet maar. Als ik een echt ijzeren mes. Ja, wees. Echt, Ja, weet je die mes? Nee, heel leuk. Zo mooi, hè. Zo'n mes. Zo. Ik kan je mensen vertellen dat ik vroeger op middelbare hotelschool zit. Ha? Ik had er zelfs een diploma om een oorhouden, kan ik zeggen. En ik had er ook een messenset om een oorhouden. Oh, hij heeft me vertellen. Hij de mem had betalen. Tuurlijk, hij de mem die betalen het. Nou, dit bent 2. Dus je zit er met 2 mesjes dit. Dit is een fruitmesje. Dit is gewoon weer een mesje. Fruitmesje. Wat nou? Net goed? Maar kijk even nog weer. Ik heb beter een herder gehad. Ik kreeg appels, rode kool, tartaartje erbij en lekkere rauwkostsalade. Dat is wel verantwoord. Dat is heel verantwoord, want het komt uit de schijf van 5. Je herkent het zodanig, een appel is een appel en een tomaat is een tomaat. Dus ik bedoel, Maar dat spul komt in het potje, die rode kool. Dat is het, hier misschien beter wel zelf snijden, maar daar heb ik nog geen tijd voor. En dan, dan kon ik van de pot of de diepvries. En van enkele keren geen probleem. Had men een stuk naar de Volkskrant kunnen? Nou, ik ga reageren op een reportage van een man die had over die weerkomst van Jusper van de nabestaanden. Wat dan? Ik vond het begin en het eind van die reportage waardeloos. En daar links Ja. ga ik het artikel in jouw krant over ik die herdenkingsdienst scant mij stuurt om aan te gaan dat ik dat wel een goed artikel vond. Ja? Ja. Ik liet eerst maar uit de kampercamera. Ja, die zijn er nog niet op gaat. Ik ga je een item maken op de voedselbank, dus ik kan zelf eens in worden. Dat is een item maken voor de voedselbank. Een item? Ja, die zullen sterk. Met een eiken? Nee, dat is even een item, maar wie zullen sterk straks ook wel in de adventstijd even inzetten. Oh. Ja. We gaan nog in het let, nog het noorden het brood lonen. Dat denkt men. Nee, dat is wel zeker. Kunnen we dat wetenschappelijk bewijzen? Hou je daar bewijs voor? En de koffie nog op? Zit er nog zoveel koffie? Ja, ik kan gewoon wie zijn, die is te sterk, man. Die is te sterk. Ik ga ook 2 glazen water binnen. Ja. Oorglazen, dat ligt nog lekker bij. Ik jij de jood van een vrouw, dat zijn dus meisjes. Die gaan onder de douche en voordat ze onder de douche, dan vinden ze wat koud in het douchehokje. Dus dan is de eerste douche 4 minuten erin. Zodat het warm wordt in het douchehokje. Nou, jij het wat vindt? Meestal is de eerste douche 4 minuten doen om het douchehokje op te warmen. Dat is verspilling van werk. Nou, dat is alleen verspilling van werk, verspilling van alles. Zo weet dood en dat was. Doe je hem dat echt? Is er een van jullie die dat doet? 4 minuten eerst de douche erin letten? Met bij achter in reacties. Wie gaat mij eens 12 voor 50 cent per camping onder de douche, omdat we zelfs op een zonnetje willen. Ja, als je er binnen uitersten. Die door 4 minuten de douche om het bakje en dan word je er 50 cent als je bij je onder de douche. Ik denk maar net dat wie dat doen. Ja. Nee, ik denk even wachten, hè? Nee, ik van wie nog eerst leren. Toen ging ik van de mond eerst die reportage lezen in de Volkskrant. En, nou, het schijnt me eigenlijk een beetje verkeerd. Hoe die man al begon de zaal, die een ronde zaal, en die liep zuur op het sjerken en maatje vanwege weer een soort priesteres light en er waren dan geen koorknapen, maar dus die dan een orkest en die maken een soort kerkklokgeluiden en nou, ik vond het zo raar. En aan het einde dan eindigt het
Onder andere aan mijn microtelkamp. Nou, dat vond ik waardeloos. Dat die het te kwart onder het stuk vond ik. Nou, wat zou je dan helpen, Tink? Wil je helpen? Ja, tuurlijk. Hoe maak ik wat dan? Optillen. Optillen? Maar de hond? Nou, ik dat toen nog maar één, maar doe maar eens hij dan. Ik ken hem maar even. Nee, dat snap ik ook wel, maar ja. Hoe wil je dit nog dan? Want dit is. Ja, maar die camera ook maar even. Want... Ja, maar ik zit hier wel. Neem het erop. Ja, je neemt het op, maar er zit een. Of we het scherp bent, of we nog het ding die er al. Maar je is net op water. Nee. Of was het allemaal slaan? Nee, ik heb het fout. Ze valt met z'n wel op dat ik wat doe. Ik word wel een probleem hadden. Nou, wat erop? Hiervoor heb ik ook gehoord. Wat goed is dit de laatste schroef. Ja. Daarmee in mijn balken bevestigen. Ook een flanken, ja? Een planken, pardon. Ja, het is, Planken. wat is het? Nou, kom maar even bij. Vensterbank. Dit is- Vensterbank. Oké, dit is de kaast, Joert. De kaast van Joert wie mem aan die rekken. En uw heid. De burgemeester. Vakkenrekken. De Dat is nachtburgemeester. pas waarom. Je daar weer op om en op werken en zo. Nou, dit is een filmpje voor Joert. En mocht je het leuk vinden, doe dan even een toem omheen. Kijk zoals Menno doet, ja. Tja, toem omheen. En ja, en dan daar een verkees abonnement, dat ken ik. Ja, dat ga ik al zeggen inderdaad, maar ik zei het moet nog een keer. Dit is een tweede take, dat weet je helemaal net, maar dit is nog een tweede take dit. Maar hieronder komt te abonneren en dan komt het ook goed. Nou, dus hij pakt nog even een kranten erbij. Dus hij is ook al zo'n hele Duitse. Hier is in Duitsland geweest. Oh, zit er. Oh, Annie Vriesinger, is die er ook nog? Ja. Nou, dat is een Fries, hè? Fries, hè? Oh, dat Nou, is dan maar een stuurt de woord. Het laatste beeld is Annie Vriesinger. Pas maar, hè? Postma, zit erbij? Ja. Waar is dit nou? Ja, nou. We rennen heel in de soep. Oh, daar is het, ja. Annie Vriesinger, Postma. In beeld. In beeld. Nou, dat weet. Jongens, tabé. En nog een hele fijne dag, jongen, weet ik wanneer je met het showen. Fijn leven ons.